Vind je het niet leuk meer? Ga niet meer doen. Zo, Jamie. Jamie, kijk eens. Jamie, kijk eens. Kijk eens. Oh. Zeg eens, hey poepie. Oh baby. Nog een keer, hey poepie. Oh baby. Oh baby. Oh baby. Hoi poepie. Oh baby. Hoi poepie. Oh baby. Weer lekker dingen. Oh baby. Hoi. Baby. Is ook een poepie, hè? Nee. Is Jamie een poepie? Nee. Nee. Heeft Jamie een scheetje gelaten? Nee. Heeft Jamie geen scheetje gelaten? Ja. Ja. Nou, zeg je dag. Ja. Goed zo.